De leerlingen van de gereformeerde basisschool Oranje Nassau kennen haast net wachtje, maar zonder instructies rol je net samen door de zeel. Ze hebben 5 wieltjes, 2 voor, 2 achter en aan de achterkant daar zit een anti-tipwiel. Dat wiel dat is bedoeld om dat je niet achterover kan vallen. Docent Wout is 20 jaar lang in de stoel te lang aan de kaam. Het wie een lieds ongelukje met grote gevolgen. Ik ben gewoon in een mur aanzwom en zonder spectaculair en wollen mijn waslees dat gevolg. Dus een ongeluk goed net spectaculair werd. Het is een heel iets. Dan wordt er ballen en het gaat er fanatiek om ta. De juf van groep 7 en 8 docht zelf ook mee. Ze vindt het belangrijk dat de leerlingen voor een keer in een rolstoel zitten. Op deze manier willen we de kinderen bijbrengen om respect te hebben voor mensen met een handicap. Dat ze op deze manier gaan begrijpen wat voor topsport het is om te leven met een rolstoel of in een rolstoel. Ja, respect is natuurlijk wel heel belangrijk daarin. Maar wat ik meer belangrijk vind, is dat ze mensen die als gewoon een meisje gaan zijn. En net als een specifiek iets, er zit niet in een rolstoel. De basketbal gaat heen en weer en onder het spelen krijgen ze inschog in het lippen van iemand die het net rennen kan. Ze vielen spieren die ze oors net broeken. Het leek me heel leuk om te dwalen, maar nou merk ik wel dat het heel zwaar is. Dat zie ik net verwacht eigenlijk. Ik dacht dat dit een beetje vooruit ging, maar dat is volle awesome. Want toen is die kant op en dan weer die kant op. Ja, je moest rijden en best geconcentreerd blijven. Leerzaam om te dwalen. Zodat het meer respect voor de gehandicapten kreeg en veel precies veel in een rolstoel. Gelukkig zitten ze net voor altijd onder de stoel vast en kennen de been het lippen weer indraven.